als er een flat komt, dan kunnen we niet meer gebruik maken gezamenlijk met de scouting van deze plek. Moeten we weer naar een andere plek uitwijken. Maar voor dit jaar staan we hier met elkaar, met z'n allen. En hopen we er een hele gezellige dag van te maken. Met heel veel zonneschijn. Voor nu wil ik graag het woord geven aan raadslid Koelewijn. Die voor ons deze dag gaat openen. Bedankt. Hartelijk dank. Hele goedemorgen, Krimpanglek. Vandaag is een bijzondere dag. Een dag die staat in een lange traditie. Een traditie waarbij we ieder jaar op één afgezonderde dag de verjaardag van onze vorst vieren. Vandaag vieren we het feit dat koning Willem-Alexander 50 jaar is geworden. We feliciteren hem hiermee uiteraard vanuit het gemeentebestuur en vanuit inwoners van harte. En we wensen hem en zijn gezin veel zegen toe voor nu en in de komende tijd. Eerder dit jaar, in februari, brachten koning Willem-Alexander en koningin Maxima een werkbezoek aan de Krimpende Waard. Dat was een schitterende dag. Een klein ogenblik. Eerder dit jaar, in februari, brachten koning Willem-Alexander en koningin Maxima een werkbezoek aan de Krimpende Waard. Het was een schitterende dag. Koninklijk paar bracht een bezoek aan Goudrak, Berkenwoude en Bergambacht. En sommigen van u mochten de koning en de koningin ook persoonlijk ontmoeten. Zo werd een werkbezoek van onze koning en koningin onze eigen Krimpende Waardse mini-koningsdag. Koningsdag is in Krimpanglek ook bijzonder als we kijken naar de locatie waar we nu staan. Na jaren van ontwikkelen, slopen, bouwen, staan we eindelijk op ons eigen marktplein. Het centrum is uiteraard nog niet helemaal af, maar wat er staat, dat is schitterend. Koningsdag is een dag van gezelligheid, ontmoeting en verbinding. Een dag die gezamenlijk met jong en oud gevierd wordt. Het is vooral ook een dag van tradities in ere houden. Een dag die gevierd wordt in het samen zijn van mensen die koninklijke onderscheiding hebben ontvangen vanwege hun inzet voor de samenleving. Staat er een naast me. Gefeliciteerd. Hey. Dit jaar zijn er in de gemeente Krimpende Waard 12 inwoners gedecoreerd, waarvan 2 personen uit Krimpen aan de Lek. Van harte gefeliciteerd met dat feit. Koningsdag is vooral ook een dag die gevierd kan worden vanwege de enorme inzet van vrijwilligers, oranje verenigingen, muziekkorpsen en een stichting Krak, hier bijvoorbeeld. Al deze mensen samen zorgen ervoor dat er vandaag in alle kernen van onze prachtige gemeente op feestelijke wijze Koningsdag gevierd kan worden. Deze mensen zijn onmisbaar. Ze hebben een fantastisch programma voor u in elkaar gedraaid. En ik zou zeggen, geef eerst deze mensen een enorm applaus. Het gemeentebestuur bezoekt vandaag alle kernen om Koningsdag te openen. En ik vind het een enorme eer om hier namens het gemeentebestuur in eigen dorp deze Koningsdag te mogen openen. Ik had het zojuist over tradities. Het organiseren van een oud-baden is bijvoorbeeld zo'n traditie. Laten we daarom met elkaar, onder begeleiding van Crescendo, enthousiast met z'n allen de 2 welbekende liederen van het Wilhelmus zingen. Twee, ja? Oh, oké, kijk uit. Achteruit, jij ook? Ja. 2 maal. Thank you.
ben je nog steeds. Waar loop jij op met? Het is gewoon een bootje op plaats van. Korting 56 cent, zegt u, zit er daar geen korting erbij? Korting. Nee, graag. Misschien kom ik wel even langs. Ja, lekker hoor. Moeten ze niet op zijn, hè? Ja, dat is het.